We zijn er klaar voor deze gloednieuwe aflevering van het programma To The Point. Vandaag heb ik als gast de ambassadeur van Amerika in Suriname, Robert Faucher. Je zou lezen Faucher, maar Faucher is een beetje een Franse naam. En ik dacht dat het leuk was om vandaag met hem te praten. U weet, op 5 november dit jaar, morgen dus, heeft de Amerikaanse kiezer de gelegenheid om naar de stembus te gaan en voor haar te kiezen een nieuwe president. Weet je, ander systeem. De president, daar wordt rechtstreeks gekozen. Natuurlijk de kiesmannen en op basis daarvan de president. Unlike in Suriname, en ja, ik voel het nu aan dat ik wat Engelse woorden ertussen begin te gooien, omdat we een Engels sprekende gast hebben. Ondanks het feit dat hij super vlot in het Nederlands is en we dat interview ook overwegend in het Nederlands zullen doen. Maar verder is het ook interessant om te kijken naar de relatie tussen Suriname en Amerika en de rol van Suriname in het beleid van Amerika. Omdat we weten dat partners worden uitgekozen, ook vanwege het nationaal beleid. En zeker als we kijken naar een grootheid als Amerika, die heeft een beleid voor de wereld. En op basis daarvan, neem ik aan, worden partners ingevuld. De verkiezingen die zijn spannend. U weet, op het laatste moment heeft Joe Biden zich teruggetrokken voor Kamala Harris. En dat lijkt, zoals de wereld ernaar kijkt, een flamboyante persoon, een vrouw die toch veelbelovend is. Ik heb gekozen niet voor rood, niet voor blauw. Omdat ik me dus neutraal wil opstellen. Ik kan ook niet stemmen als Surinamer, maar zeker heb ik mijn favoriet. En als ik dat mocht doen, dan zouden de kleuren die achter mij bij Apenti zichtbaar zijn, zouden zij dat verklappen. Ambassadeur, welkom in het programma. Wel, dankjewel. Het is genoegen om hier te zijn. Ja. En ik ben heel blij en vereerd om te praten over onze verkiezingen en de situatie in Amerika en zo. Ja. Laat mij beginnen. Ik heb het interview in wat sections opgedeeld. Ik wil toch een beetje met de persoonlijke vragen beginnen. U bent ambassadeur in Suriname. Ik heb wat voorkennis van uw lijnen met Suriname. Dan denk je, heeft u zelf mogen lobbyen om te vragen van mag ik? Werkt het zo bij de Amerikaanse? Of kijken ze naar een profiel? Hoe komt Robert Faucher in Suriname als ambassadeur? Als ambassadeur? Dat is echt een goede vraag. Volgens ons systeem, je kan wel lobbyen voor posities. En als je niet lobbyt, is het echt moeilijk om een positie als ambassadeur te krijgen. Dus voor Suriname heb ik wel gevraagd. Ik zei, oké, ik ben voorbereid om een ambassadeur te worden. En waar kan ik mijn beste werk doen? En ik dacht daaraan en ik dacht, ja, zeker Suriname. Ik ken dit land, ik ken de taal. En dankjewel voor je geduldheid met mijn Nederlands. En ik ken de relatie tussen Amerika en Suriname. En daarop wil ik werken. Ik wil die relatie bouwen. Ik wil het verdiepen en verbreiden. Zodat we een goede relatie tussen onze twee landen kunnen hebben. Voor de volgende 50 jaar voor Suriname, 250 jaar voor Amerika. Dat, ik denk, is heel belangrijk. Ja. Nu is Suriname een beetje te vergelijken met de Verenigde Naties, maar ook Amerika. Amerika heeft een geschiedenis van mensen die van all over zijn gekomen naar het land en Amerika hebben gebouwd. Suriname kan je daarmee vergelijken. We zijn een geweldig land, verschillende culturen. Wat is uw ervaring om te dienen in een land met zoveel diversiteit? Nee, ik denk, ik zeg het altijd. Mensen kunnen wat leren, de hele wereld over, kunnen wat leren van Suriname. Je hebt wel diversiteit hier, diversiteit van culturen, van religie, van verschillende afkomsten. Maar er is echt een hoger niveau van tolerantie voor iedereen. Er is een soort acceptance, inclusiviteit van mensen hier in Suriname. En dat vind je niet de hele wereld over. Wij in Amerika hebben wel problemen met onze immigranten en onze geschiedenis van mensen van verschillende afkomsten. Dus we moeten daarop dagelijks werken. Ja, en als u een advies mag geven, because sometimes we take it for granted. En we zien de vrede, et cetera. Mensen zijn altijd verbaasd als ze hier komt en zien
hoe vreedzaam het is hier. Hoe mensen kunnen, de gemeenschap werken samen en zo. De picture postcard van Suriname, van Paramaribo, is de moskee naast de synagoge. Ja. En mensen zeggen, hoe kan dat? Dat is de ene plek ter wereld waar je dat vindt. Dus Suriname heeft een model, heeft een voorbeeld te geven aan de wereld over deze kwesties. En ik denk het is erg, jullie moeten echt trots daarop zijn. Ja. Nu heeft u in een aantal landen gediend als ambassadeur, als diplomaat, komt uit Amerika, heeft ervaring internationaal. Denkt u dat we dit genoegzaam exporteren? Dit wat u als buitenstander ziet u dit en u zegt dit is uniek. Denkt u dat we export this enough? Wel, dat is moeilijk te zeggen. Hoe kan je het exporteren? Ja. Maar het is je voorbeeld. En als mensen Suriname beter leren kennen, zien ze het. En beginnen ze te vragen, maar hoe kan dat? Waarom werkt het in Suriname? Waarom is het wat anders in Guyana, je buurland, of in Trinidad, ook een soort buurland, dan in Suriname zelf? En Suriname is niet echt bekend de hele wereld over. Het is een klein land en veel mensen denken niet daaraan. Dus voor Surinamers, ze moeten de wereld Suriname beter leren kennen. Ja. En dat is voor mij de belangrijke les dat Suriname kunt geven. Ja, als u mag kijken naar de tijd dat u al in Suriname bent, maar ook de tijd dat u de banden met Suriname onderhoudt, wat zijn de hoogtepunten, highlights, en als je zou moeten aansluiten daaraan, de dieptepunten in de relatie tussen de persoon Robert en het land Suriname? Ja, nee, ik denk voor de relatie tussen Suriname en Amerika, het gaat terug 400 jaar. Omdat wij waren beide kolonies van Engeland, dan kolonies van, wij waren oorspronkelijk, New York was een kolonie van Nederland, met de verdrag van Breda en al die geschiedenis daarvan. Dus we hebben echte banden voor 400 jaar of zo. En daaraan moesten wij denken. En we moeten denken, we moeten voorstellen, wat kunnen we samen doen? Wat zijn de belangen van Suriname en in de belang van Amerika om samen te werken daarop? En ik denk, er zijn verschillende prioriteiten daarvan. Bijvoorbeeld, we kunnen samenwerken in een economische situatie. We hebben Amerikaanse bedrijven die hier willen werken, net als Newmont Mining, om de goud te verwinnen. Of APA Apache, om de olie te verwinnen. En er zijn andere gelegenheden, ik geloof, voor Amerikaanse bedrijven hier te komen, te investeren en gewoon winst krijgen van de werk ze kunnen hier in Suriname doen. Ja, werkt het wel zo dat een groot land als Amerika, natuurlijk geopolitiek heb je dus als een groot land, wereldmogendheid, landen nodig om je strategische, niet alleen posities in te nemen, doelen te stellen. Werkt het wel zo dat dat er wordt gekeken naar wederzijds belang? Zeker als we kijken naar een heel klein land als Suriname en een groot mogendheid als Suriname. Is there a level playing field when looked at voordelen voor beide? Ik denk wat wij doen in Amerika, elke land heeft zijn eigen belangen. En om je eigen belangen te voorstanden, moet je een goed begrip hebben van de andere landen. Ja. En je moet samenwerken. En wat wij hebben geleerd in Amerika over die jaren, onze hele geschiedenis, is wij kunnen het niet alleen doen. Wat ook wij willen doen, moesten we met andere landen doen. En dat is van onze onafhankelijkheid tot nu toe waar. Dus wij willen werken hier met Suriname over deze vragen. En Suriname heeft zijn eigen belangen, dat zij moet volgen. Maar ik geloof dat die twee belangen kunnen samen zijn in bepaalde gebieden waar we kunnen echt goed samenwerken. Ja, u noemt de gebieden, misschien kunnen we even inzoomen. Welke zijn de most promising future
projects, de meest belovende toekomstige plannen tussen Suriname. Ik moet, Engels is prima. Tussen de twee landen. U praat over natuurlijk wat sectoren, bedrijven die zich aanmelden. Ja, de economische sector. Als u zo scant, wat zijn de meest belovende samenwerkingsgebieden, zou het moeten zijn, tussen deze twee landen? Ja, wij hebben, zoals ik heb gezegd, een lange geschiedenis om hier te werken, onze bedrijven hier te werken. Van Alcoa bijvoorbeeld, 100 jaar was het hier om Suriname op te bouwen met de werk ze hebben gedaan. Maar in andere gebieden, ik geloof, wij kunnen helpen Suriname met zijn onderwijssysteem. Omdat ik geloof persoonlijk dat Suriname moet meer op Engels doen. Omdat Engels is de taal van de Caribische regio. Engels is de taal van de Amerika's. Je hebt ook Spaans, maar omdat Amerika zo groot en sterk is, dat iedereen gebruikt Engels. Dus mensen hier moeten leren te werken in het Engels. Gewoon, we moeten meer op Engels doen. Ik geloof in de volgende generatie. Dat zou belangrijk zijn. Ik geloof ook, wij hebben wel goede samenwerking op defensie en ook op veiligheidsmaatregelen. Maar we kunnen nog meer doen. En dat is een kwestie voor Suriname om hun capaciteit op te bouwen. En hoe kunnen wij Suriname helpen hun capaciteit op te bouwen? En dat is de vraag die wij moeten denken aan. Tegen internationale criminele organisaties. Tegen de narcotica, trafficking. Trafficking, drugs. Ja, die soort dingen. So, die kunnen wij nog meer doen en ik hoop dat we kunnen doen. We hebben een goede samenwerking nu met de Santokhi-administratie. En zij willen nog meer doen. En het is meer een kwestie voor mij om de mensen uit Washington te zeggen, oké, we zijn al bereid om de volgende stappen te nemen met Suriname tegen deze werken, deze uitdagingen te werken. Ja. En toch, ik kom terug op een eerdere vraag. Het belang, Amerika gaat nergens investeren, nergens helpen, nergens ondersteunen als er geen Amerikaans belang in zit. Ook Amerikaanse bedrijven die kijken naar het belang van de Amerikaanse economie. Welk belang heeft Amerika? Wat Amerika wil voor Suriname is dat Suriname blijft een goede partner voor ons. Dat Suriname blijft stabiel. Dat Suriname blijft een veilig land. Dat Suriname wordt de welvaart van Suriname opbouwen. En dat Suriname blijft een democratie. En dat is voor ons de belangrijkste punten in onze relatie. En we zullen alles dat we kunnen doen om Suriname daarmee te helpen. Ja. Suriname struggelt op dit moment met een economische crisis. We zijn bij een multilaterale organisatie beland. We zijn bij het IMF, de Wereldbank. Hoe kijkt Amerika naar het land met zoveel potentie? Het land dat een strategische partner voor Amerika is als we kijken naar de geografische ligging van Suriname. Zuid-Amerika achtertuin, een beetje niet zulke goede vrienden van Amerika naast ons. We praten over Venezuela, etc. En toch een groot belang als partner. Welke andere mogelijkheden van hulp is er voor Suriname, los van de zakelijke IMF, etc. Maar just state to state ondersteuning om Suriname zo snel als mogelijk uit de economische crisis te halen. Ja. Wij kijken daaraan, eerlijk gezegd. Het probleem voor Suriname was dat Suriname een beetje te rijk zijn voor Amerikaanse ontwikkelingshulp. Ja. Wij helpen de arme landen. Nou, zij rijk misschien op papier. Ja, op papier, zeker. In de bodem. Ja, maar volgens de Wereldbank en alles, op die rankings en alles, you're een upper middle income land. En dat maakt het een beetje moeilijk. Maar wij too rich to be supported. So wij proberen andere programma's te zoeken, regionale programma's en alles te brengen, Suriname binnen en te helpen. Maar ik denk Suriname moet trots zijn wat ze hebben gedaan. Vooral in de laatste paar jaren met de Santokhi-administratie, met de IMF. De macro-economische programma's zijn gelukt. En Suriname is nu in een veel betere positie wat de macro-economische situatie betreft dan voor.
En daarop kan je echt goed bouwen. Ja. Maar het probleem, net als in Amerika, is dat de mensen, de volk, moet dat voelen. En dat gevoel is moeilijk te krijgen. En dat zien we in de Amerikaanse verkiezingen. Dat is een grote vraag nu. Hoe mensen kijken naar zijn pocketbook. Ja. En wat voor geld hebben ze en waarvoor moeten ze betalen. En voor de laatste paar jaren in Amerika is dat erg moeilijk geworden. Met inflatie en andere dingen. En dat is de grootste vraagstuk in de verkiezingen nu in Amerika. Ik denk hier ook in Suriname zal je ook hetzelfde zien. Mensen zullen denken daaraan. Jullie hebben je verkiezingen volgend jaar. En de mensen zullen vragen, wie kan ons best besturen om onze eigen geld te vergroten. Ja, en dan terecht zegt u dat macro-economisch is 1. Het microgevoel in je eigen zak is 2. En daar komen we daarop, wanneer ik praat over dus de Amerikaanse verkiezingen, daar kijk ik naar de strijd. En dat is de big question. Ja. En toch, u zegt, Amerika kijkt naar mogelijkheden om Suriname te ondersteunen. It's pretty difficult because we're too rich to be poor, to be treated poor. Voor ontwikkelingshulp. Ja. En dan nog, zou je als ambassade een beleid kunnen hebben om investeringen te stimuleren? Because the more companies in Suriname, de grotere investeringen, meer werkgelegenheid. En de spin-off is indirecte hulp. Welk beleid voert de ambassade om dat te motiveren, dat meer Amerikaanse bedrijven hier in Suriname komen investeren? We doen verschillende dingen. Ten eerste is om trade delegaties te organiseren, om bedrijven hier naartoe te brengen, zodat zij kunnen kijken voor zichzelf, wat zijn de gelegenheden om hier te werken. En denken aan, oké, dat is een goede project of niet een goede project voor mij als een bedrijf. Maar we werken ook binnen de Amerikaanse beleid, Amerikaanse regering. We hebben die XM, Export-Import Bank, XM Bank. Ja. En ze hebben een rankings in die bank van al die landen. En als je een goede ranking krijgt, dan kan je wel lening. Zij kunnen garanties geven voor leningen. Ja. En dat maakt het makkelijker voor Amerikaanse bedrijven te investeren in andere landen. En nu, op deze tijd, omdat de situatie van de jaren toen Ambassadeur president was, met al de schuld en alles, was de ranking van Suriname erg laag. Nu, volgens die IMF-programma, begint het te verbeteren. En ik heb gevraagd, de Exim Bank, kunnen zij weer een assessment doen over de ranking van Suriname, zodat zij kunnen betere die garanties geven aan andere investeringen. En dat zal erg belangrijk zijn om Amerikaanse bedrijven hier te laten investeren. Ja. So dat gaan we doen, vooral op deze moment. En ik denk, Amerikanen, de regering, we don't control our businesses. Ja. Ze zijn echt independent, onafhankelijk van de regering. Zij moet zijn eigen business decisions maken. Maar wij willen het steunen en wij willen mensen laten zien de gelegenheden. Wat kunnen zij doen? Wat van Suriname kunnen we naar Amerika sturen? En wat kunnen wij van Amerika hier naartoe verkopen? Amerika is toch de grootste handelspartner van Suriname. En we hopen dat het zo blijven. Ja. Dat is goed voor de overall relatie. Ja. Nu heeft u het gehad over de relatie tussen Amerika en Suriname. We weten dat Amerika een grote voorvechter is voor democratie, tegen geweld, mensenrechten, veiligheid, een antidrugsbeleid, etc. We zien de moves van Amerika in de wereld, waar er mensenrechten schendingen zijn. Dan is het meestal geen vriendschap, althans, maar wel een strenge toon naar zulke landen. Wij hebben in Suriname een niet-democratische periode gehad, na 87 verkiezingen. Altijd democratische regeringen, met een tussenperiode even van een coup, telefooncoup. Heeft Amerika, ondanks alle regeringen democratisch gekozen zijn, toch wel, en dan vraag ik u niet één regering te noemen of één politieke partij, u gaat dat natuurlijk niet doen, maar toch voorkeur naar een type bestuur?
one type of governance. De ene is een beetje links, de andere is een beetje... De ene is socialer, de andere is democratisch. Wat is de mix waar Amerika naar kijkt... als ze kijken naar ontwikkelingslanden als Suriname... en de type of governance? Ik denk, u heeft het over twee verschillende dingen. Ja. Beleiden en governance. Ja. Zo, van beleiden, dat is voor de mensen te beslissen. Ja. Zij willen meer sociaal zijn, meer conservatief of wat dan ook. En wij werken met al die landen ter wereld in die zin. Maar voor Suriname, ja, wij vonden het erg verschrikkelijk. 5 jaar na onafhankelijkheid, dat er was een military coup. Een antidemocratische coup hier. Een geweldige coup. Een violent coup. Yeah. En dat heeft verkoeld de relatie tussen Amerika en Suriname. In die periode van 1980 tot 87. En daar had je de mensenscheiding met de moorden van december 1982 en verschillende verschrikkelijke dingen. En we zijn nu echt trots op Suriname. Dus ze hebben de stap genomen om justice te doen, bijvoorbeeld bij 82. En we wachten op justice te doen bij marijuana, bijvoorbeeld. Die zijn erg belangrijke dingen. En we zullen Suriname steunen in zijn efforts om dat te doen. So dat is heel belangrijk. Wat wij willen als een partner te zien in Suriname is een democratische land. Een land die respect heeft voor mensenrechten. Ja. En dat geeft mensen de gelegenheid om zijn eigen, de zogenaamde pursuit of happiness te doen. Ja. En dat is een soort een kwestie van vrijheid en liberty. The American dream should be a Suriname dream. Het is een universele ding. Ja. Mensen willen doen wat ze willen doen. Ja. En, in Amerika zeggen ze, I want to live the American dream. Ja. So, wij willen in Suriname de Suriname dream. Veel Surinamers zeggen ook. En het is een kwestie van vrijheid. Kan ik doen wat ik wil doen? Ik wil arts worden. Kan ik dat doen? Zonder de toestemming van de regering. Ik wil een businessman zijn en een nieuwe zaak opbouwen. Kan ik dat doen? Die soort kwesties zijn kwesties van vrijheid. En dat wil Amerika altijd steunen. Ja. En dat willen we zien hier in Suriname en in andere landen. Ja. Maar ik denk de eerste 25 jaar van Suriname was moeilijk. Eerlijk gezegd. Maar daarna had je echt een periode van vrij en fair en free verkiezingen hier in Suriname. Ja. En dat is heel belangrijk. En het is een vreedzaam land overal. Het is niet een sterke democratie. Je kan altijd de democratie hier versterken. En ik zie sinds ik ben hier al binnen 2 jaar. De nieuwe kieswet bijvoorbeeld. Het is een poging om de democratie hier te versterken. Ja. En dat elke land moet zo'n dingen doen. Dus voor ons, het maakt niks uit wie gaat winnen de volgende verkiezingen. Maar we willen kijken, is het een democratische land? Is er problemen met de mensenrechten daar? Is er echt progress in die land waar wij kijken naar aan in terms of de rechten van vrouwen, etc. Ja. En die zijn voor ons belangrijk. Ja. Nu wil ik overstappen naar de Amerikaanse verkiezingen. We hebben het gehad over de relatie Suriname-Amerika. Sterke band, een historische band. En nu kijken we, in Amerika hebben we op dit moment 2 kandidaten die tegenover elkaar staan. Democratische, republikeinse. Een beetje veruitlopende karaktertrekken van beide. De ene is een beetje make America great again, wij. En de andere is een beetje the world. Hoe kunnen de Amerikaanse verkiezingen, de uitslag daarvan, de relatie tussen Amerika en Suriname beïnvloeden op basis van which candidate becomes the new president? Ja, weet je, elke president heeft zijn eigen beleidsprioriteiten. We hebben het gezien met president Biden. Toen hij heeft de macht overgenomen van president Trump. En we zien het ook, we kunnen het verwachten met de volgende president. Of het president Harris is, of het president Trump is. Dus
die prioriteiten zal wel een impact hebben op onze relatie tussen Amerika en Suriname. Maar het is moeilijk voor mij te voorspellen precies wat gaat veranderen en dat soort dingen. We hebben al gezien bij president Trump wat hij heeft gedaan als president. Hoe zijn buitenlandse beleid was. So dat is een goede indicatie van wat hij wil graag weer proberen te doen. Met Kamala Harris. Zij werkt voor Biden. Ik denk, je kan wel verwachten dat ze zal zijn beleid volgen. Misschien zelfs wel veranderen. Een beetje een nieuwe verpakking. Ja. Ja, maar je weet van nooit. Of echt nieuwe beleiden ook. Maar zij als president zal haar eigen ideeën hebben over wat zij denkt Amerika zou moeten doen in verschillende plaatsen. En dan heb je altijd de wereld. Ja. En er is altijd, het is altijd een uitdaging. Wat gebeurt en wanneer en waar. En hoe kunnen wij als Amerikanen reactie geven om dat. En proberen die world order te verzamelen, te hold it together. Ja. En toch zijn het twee verschillende manieren van aanpak. De ene zegt meer dialoog, let's talk, and let's reason together. De andere zegt, als ik president was, gaat dat nooit gebeuren. Ze zijn bang voor me. Er zijn twee verschillende manieren om te kijken naar. Wat zijn volgens u als diplomaat de belangrijkste issues die zullen moeten gelden bij de verkiezingen morgen in Amerika, als we dat bekijken vanuit de wereld? What the world needs right now van een machtig land als Amerika. The world leaders are looking up to the United States of America. En eigenlijk zet Amerika vaak de trend in bepaalde zaken. What are the main issues important for you bij de election tomorrow? Ja. So, het is echt een goede vraag. Omdat ik denk de wereld kijkt en er is heel veel belangstelling voor deze verkiezingen. Maar de wereld wil zien dat de verkiezingen echt vrij en fair is. En ze willen echt de orderly proces zien van onze verkiezingen en een nieuwe president te laten worden. En dat is een van de meest belangrijkste boodschappen dat wij kunnen sturen uit Amerika. Dat democratie en verkiezingen werkt. Het is het beste systeem, het is niet perfect, maar het beste systeem voor governance dat wij kennen. En wij hopen een voorbeeld te zijn in Amerika daarover. En dus dat is de erg belangrijkste ding. De topbelangrijkste ding. Ja. Maar ik denk ook, je moet denken, voor de kiezers in Amerika, de stemmers. De meeste stemmen niet over buitenlandse beleid. Ze denken niet daaraan. Ze denken over inflation. Dat is de top kwestie, de top probleem voor de meeste Amerikanen. En volgens de peilingen, dat is de number one issue. Wie gaan ze denken dat zou best die inflation behandelen? Nou, we hebben gezien onder de Biden administration, de inflatie is heel hoog gegaan, maar nu is het terug op een laag niveau. Zo de vraag is, zal dat zo blijven onder president Harris of zal het zo blijven onder president Trump? En wat kunnen zij doen? Wat zijn hun decisions daarvan? So dat is nummer 1. Nummer 2, voor veel kiezers, voor veel stemmers, is de kwestie van abortus. Omdat tijdens de Trump-administration de Supreme Court heeft beslist dat er is geen recht meer. Wel, het is na de Trump-administration, maar volgens de rechters die heeft op de Supreme Court. Er is geen recht meer, nationale recht meer voor vrouwen om te besluiten over their own body. That's it. Dat is het. En dat is heel belangrijk voor veel vrouwen. Omdat ze hebben rechten verloren. Dus ze hadden al 40, 50 jaar. Van 73 was de laatste keer dat de Supreme Court heeft dat gezegd, ja, je hebt een recht daaraan. Dus dat was heel belangrijk voor veel vrouwen. Ja, maar we zien dat het bijna ook een verkiezing wordt waar women power en women rights, etc. We zien dat Michelle Obama joins the race, Oprah Winfrey, etc. En meeste van ze die praten, zoals u zegt, niet over inflation op dat gebied. Ze praten totaal niet over het buitenlands beleid, but it's the right of women to choose or make decisions over their own body. Ja,
En ja, president Trump zal zeggen, ja, dat is een kwestie dat we moeten doen op de staatniveau, niet op de nationale niveau. Ja. En dat is het verschil. Maar toch, de rechten zijn verloren omdat wat hij heeft gedaan als president. En dat is moeilijk voor hem een goede antwoord te geven, eerlijk gezegd. Maar dat is heel belangrijk. En wat we zien nu, vooral in de peilingen, is echt wat ze noemen een gender gap in de stemmers. Veel meer vrouwen stemmen voor Harris, of gaan voor Harris stemmen. En veel meer mannen gaan stemmen voor Trump. En dit is voor het eerst zien we zo'n grote gap. Je hebt altijd een gap, maar nu is het echt groot. En mensen denken dan dat het is van de kwestie van abortus. Ja, de mannen moeten juist gaan stemmen voor de rechten voor een vrouw. Maar goed. Dat zo vraagt Michelle Obama. Dat heb ik juist. Ja. Nu heeft u gezegd, Amerika wil met betrekking tot het democratisch gehalte van die verkiezing een voorbeeld zijn. Het is wel opvallend dat een land met zo'n sterke democratie als Amerika, dat we toch momenten hebben gehad bij de overdracht van de macht van Trump naar Biden, hebben we toch momenten gehad waar eigenlijk het vreemd was dat in zo'n democratisch land als Amerika de president eigenlijk zegt, ik draag de macht niet over. Was dat nieuw voor Amerika? Hebben we dat eerder gezien? Of is dat vreemd voor Amerika? Ik denk, ja, het was vreemd voor Amerika, zeker. Het was uniek. Maar, weet je, Amerika is niet... Het is een democratie, maar het is niet perfect. En als je naar onze grondwet kijkt, de eerste woorden, het is echt een radicale grondwet, de preamble. Ja. Het begint, we the people. So het is niet de andere mensen, het is we. Wij beslissen. In order to form a more perfect union. En dat betekent, de union is niet perfect. We moeten werken om het te perfecten. En dus tijdens onze hele geschiedenis hebben we daarop gewerkt. De grootste probleem voor ons was slavernij. En we hadden de grote Civil War daarover. En daarna hadden we de racische Jim Crow-periode. En we moeten daaraan tegen. Daarom hebben we de Civil Rights Movement gehad met Martin Luther King en iedereen. Om de rechten van mensen beter te respecteren. We hebben ook de rechten van de vrouwen kunnen binnen. Vrouwen kunnen niet stemmen in Amerika tot 1920, geloof ik. Het is ongelooflijk voor ons te denken daaraan. Maar dat is... We hadden wetten in verschillende steden. In mijn leeftijd, in 1970, er was tekende wet in Virginia voor een zwarte man en een witte vrouw om te trouwen. Ja. Dat kan niet. Dus dat is naar de Supreme Court gegaan en zei nee, dat moest. Dus die soort dingen moesten we altijd tegen werken. En als je deze geweldig... wat is gebeurd op January 6 zien, dat was niet onze traditie. Our tradition is a peaceful transfer of power. Yeah. En iedereen was een beetje verbaasd daarvan. En het was echt almost een trauma voor veel Amerikanen. Ik denk deze jaren zijn we beter voorbereid als dat gebeurt weer. Mensen zouden denken, het was ondenkbaar. En zo, maar nu is het wel denkbaar. So we zijn voorbereid. It happened once, so it can happen again. En we willen het niet laten gebeuren. Het is anti-democratisch, deze soort dingen. So we proberen, hopelijk zijn we al voorbereid om na deze verkiezingen om een smooth proces te hebben. What is the? I mean, but you're updated frequently as the election is tomorrow. Wat is de spanning in het land? Het is een belangrijke verkiezing. Het is uniek dat een zittende president op een gegeven moment afstand doet after the debate en de druk werd opgevoerd van let's have somebody else. Dan gebeurt er ook een aanslag op Trump. Een beetje een spanning in het land. We merken, unlike presidential debates before, Clinton en teruggaan naar Bush, etc. Dan merk je dat de debates were all about issues. Met Trump
merk je dat de debates become personal en dat is een stijl, ja. Hoe is de spanning nu, een dag voor de verkiezingen? So, well, je zei dag voor de verkiezingen. Ja. We hebben verschillende, elke staat kan beslissen hoe de verkiezingen te beheersen. So, in bepaalde steden is de verkiezingen al onderweg. Ja. So, bijvoorbeeld in de staat Georgia. Ze zijn begonnen 15 oktober kun je gaan stemmen. Ja. Of je kan een mail-in ballot sturen. Ik was 2 weken geleden in Virginia. En ik ben naar de stembus gegaan en ik heb gestemd. Op die tijd. Ja. So, als je ziet, mensen zijn al bezig. Het is geen election. The one day. Het is geen election day, het is een election seizoen. Oké. En de end van het seizoen is morgen. Is de 5th of November. Ja, tegen 1 uur Surinaamse tijd. Dat is de laatste stembus in Hawaii gaat sluiten. Zo, de hele dag. Het is een lange dag. So, we zullen zien wat gaat gebeuren. De moed in Amerika, ik denk, ja, mensen zijn moe van al de politiek, eerlijk gezegd. Ze zijn moe van al die advertentie op televisie en al die soort dingen. En ze zeggen, oké, let's just move on. And live our lives zonder al dit soort kind of debat en alles. Er zijn echt veel enthousiasme aan beide kanten. De groep die Trump steunt, zijn erg enthousiast over dat ze kunnen gaan stemmen. En ook voor Kamala Harris. Dus er zijn mensen echt enthousiast daarover. Daarom is het 50-50. Ja. So de vraag morgen is, wie heeft een beter job gedaan om de mensen uit te brengen te stemmen? En dat is de grote vraag. Ja, wie heeft het beleid waar ze voor staan beter verkocht ook? Ja. Uniek is ook dat waar in Amerika, of Amerika wordt altijd als voorbeeld gezien dat after election day, once de winnaar bekend is, dan is het weer één Amerika. En dan heb je, maar wat we nu hebben gezien, dat het een beetje aan het veranderen is. Was het eerder zo dat after election there's one America, dan merk je dat met de komst van Trump op het politiek spectrum, dat het wel zo is dat after elections you still have pro en tegen. Maar dat is onze politiek. Het is altijd, daarom heb je 2 grote partijen. En zij werken samen, maar ze zijn ook concurrenten. Ja. En dus, voor jarenlang. Ik kan me herinneren, ik was kind tijdens de jaren 60. En dat was erg divisief. Je had de Vietnamse oorlog, je had de Civil Rights era, al die soort dingen. En mensen waren echt tegen elkaar. Maar na de verkiezingen proberen ze te zoeken hoe kunnen we samenwerken. Dat betekent, Amerika is een groot land. We hebben 160 miljoen stemmers te gaan stemmen deze keer. En iedereen heeft zijn eigen opinie. Ja. En ze geloven, ze hebben die rechte opinie. Ja. En iedereen gelooft dat zij gelijk hebben. Ja, exactly. So, dat is de hele ding. So, je zal het moeten verwachten dat mensen zelf nog een debat hebben. Wat is het beste beleid? Als je probeert hier te gaan, maar wij willen daar, hoe kunnen wij een compromis vinden om dat te doen? En dat is die taak van een goede democratie. Ja. Denkt u dat het gaat lukken om na deze spannende verkiezingen met scherpe tegenstellingen de muur, als je over Amerika praat en je talk about a wall, people think you're a Trump supporter, but the wall between political visions, om na deze verkiezing die wall daadwerkelijk te slopen, te breken, af te breken en te gaan naar een United States of America. Ja, zeker. En dat gaat gebeuren. So we zien het al, bijvoorbeeld. De laatste verkiezingen van Trump, hij was helemaal tegen mail-in ballots en early voting. Nu is hij helemaal voor. Ja. En hij zegt aan de Republikeinen, je moet het doen. En de Republikeinen hebben daar gevolgd. So, ze waren helemaal tegen en nu zijn ze voor. De Democraten waren altijd voor. Dus ze zijn samengekomen. Dat zie je in tijd after tijd after tijd. Bij Obamacare, de healthcare systeem.
Trump was helemaal tegen het healthcare systeem. Zijn eerste verkiezingen. Tegen Hillary Clinton. Hij wil het stoppen, hij wil een nieuw systeem bouwen, bla bla bla. Maar wat is gebeurd nu? Hij zei hij is de verdediger van het systeem. Hij zal het best verdedigen. Hij is, not ondanks, but thanks to him. Het blijft nog steeds een goede systeem dat de meeste Amerikanen steunen. Zo mensen posities veranderen en ze vinden een way om samen te werken en voor te gaan. They grow as they live. U bent diplomaat en dan ga ik een vergelijking maken met een diplomaat uit Suriname, een diplomaat uit Amerika. Waar ik toch het gevoel heb, en u corrigeert me, dat de Amerikaanse diplomaat een carrière-diplomaat is. Waar in Suriname zien we dus dat om de 5 jaar mensen worden teruggehaald. Anderen ken ik die thuis zitten, worden betaald. Anderen melden zich aan op het ministerie van Bibus. Hoe werkt dat bij de Amerikanen? You've been serving in Suriname under the Biden administration. Er komt een verkiezing in januari. Zal er een nieuwe regering zijn? It can be continuous government Biden, democratie, de democraten. Maar het kan ook de republikeinen zijn. Dat betekent dat, als ik dat herleid uit de Surinaamse situatie, zou de ambassadeur plaats moeten maken. Hoe gebeurt dat in Amerika? Het is een goede vraag, maar omdat het ingewikkeld is. Volgens ons systeem, we hebben beide carrière-diplomaten en politieke diplomaten. Oké, en welke bent u? Ik ben carrière. Dus volgens onze traditie, de carrière-diplomaten bleven op post met de veranderingen van administrations. Omdat we zijn niet politiek. We hebben geen positie in een politieke partij en we werken niet op politieke vragen. Maar de politieke appointees, meestal zijn ze gevraagd om weg te gaan zodat nieuwe politici kunnen komen. Maar we zijn allemaal de vertegenwoordigers. Dat is onze eerste baan. Je moet de president van de Verenigde Staten vertegenwoordigen in je land. Dus als de president beslist, hij wil een andere vertegenwoordiger hebben, dat is een recht. En hij kan mij vragen, of zij kan mij vragen, je moet weg, ik wil iemand anders daar zetten. En wat doet u dan gaat u thuis zitten? Wat doet een carrière-diplomaat? Ja, het hangt eraf. Soms gaan ze terug naar de State Department te werken, en je ziet dat vaak. Soms gaan ze met pensioen. Soms gaan ze naar universiteiten om wat cursussen te geven. Verschillende dingen. Sommige diplomaten zijn op een plek waar ze willen iemand anders, maar ze willen die diplomaat naar een andere plek sturen. En dat zie je. So it's niet een easy question. Het hangt eraf waar je zit en wat mensen denken, waar je kan hulpvol zijn. Maar is er ook nog ruimte om ook zelf te vragen van, ik ben hiermee bezig, I would like to complete this task. En wordt het dan in overweging genomen? Ik denk het wel, maar eerlijk gezegd, als zij beslist dat zij willen veranderingen hebben, gaan ze de dingen veranderen. En dat betekent bijvoorbeeld, ik heb veel in Europa gewerkt en daar heb je meestal politieke ambassadeurs. En ik heb gezien bij veranderingen, especially van een Democrat to Republican en Republican to Democrat, verandering. Ze willen altijd blijven ietsje langer en ze zijn altijd gevraagd, nee, je moet weg bij de inauguration. Omdat je zijn niet van de politieke partij van de president. We gaan naar het einde van het interview. Suriname, we hebben gekeken naar de rol Suriname en Amerika. Ik zei het in het begin, Amerika kijkt natuurlijk naar haar strategische allies, partners. Veiligheid is een issue, democratie is een issue. Als we kijken naar de positie van Suriname, geografische ligging, etc. Wat zijn de belangrijkste veiligheidsuitdagingen voor de regio? En wat zou de rol van Suriname kunnen zijn voor de United States of America to address those issues? Ja, dat is echt een goede vraag. En wij zien het al. Dat Suriname, vooral onder president Santoki, heeft daarop veel werk gedaan met ons en met andere mensen. Suriname is een land in Zuid-Amerika. Dus het moet echt
goede relaties hebben met zijn buren hier in Zuid-Amerika. Suriname is een Caribisch land. Het is een lid van de CARICOM. Dus het moet in de CARICOM met CARICOM werken aan de verschillende dingen daar. Suriname is ook een Atlantische land. En met al die Atlantische landen werken op die vragen daartegen. De grootste bedreiging nu in deze gebied blijft nog steeds narcotica en de criminele organisaties hier. Daarom hebben we net overeenkomst bereikt met Suriname aan Aerial Interdiction Assistance Agreement. En dat is een soort een agreement waarbij wij in Suriname kunnen delen informatie en verlichtingen over wat voor vliegtuigen zijn in de lucht hier in de buurt, of wat voor schepen zijn in de water. Zodat als Suriname beslist, kan het een betere respons doen daartegen. En zo wij, die soort werk moesten wij doen. Dat doen wij met andere landen, net als Guyana, Frans-Guyana en andere, om de veiligheid van deze hele gebied te beter garanderen. Maar het is toch veel. En weet je, Suriname moet beter controle krijgen op zijn land, op zijn zee en zijn lucht. En daarmee willen wij werken met Suriname. Ja, en daarmee willen we werken, want Amerika heeft ook een belang dat het veilig is in deze regio. Trafficking in person is een issue, drugsgerelateerde. Suriname staat voor in de vooravond, aan de vooravond van een oilboom, offshore. En we weten dus dat er niet alleen positieve ogen gericht zijn op Suriname, maar ook Suriname in een ander spectrum komt qua veiligheid, etc. Bedreigingen. Het wordt interessant voor terroristen om te kijken naar het land Suriname. Welke rol ziet u voor Amerika om Suriname te ondersteunen, los van Amerikaanse bedrijven, maar state to state, in de poging om ondanks de vele inkomsten, wealth, etc., toch nog een positieve rol, zeker in de regio, te vervullen? Ja, het is een moeilijke taak. Hè? Maar het is echt, ik heb echt optimisme voor Suriname. Met de windfall van de oil kan Suriname echt veel doen voor zichzelf en voor zijn volk. En jullie volgende verkiezingen in mei 25 zou erg belangrijk zijn voor de volgende toekomst, de volgende 50 jaar van Suriname. Je kan het niet onderschatten. Dus wij zijn bezig om te helpen met experts en anderen om wat training te geven over de verkiezingen, over hoe gebruik je best een sovereign wealth fund. Hoe kan je, veel landen hebben echt ervaring hiermee. En je moet een model zoeken voor Suriname dat je denkt, dit is best voor Suriname. En niet een model waar je zegt, well, dat is een model van corruptie en criminaliteit. Ja. En dus wij willen Suriname helpen daarmee, met experts en anderen, om daaraan te denken. Je moet echt strategisch denken hieraan. Omdat dit is erg belangrijk voor Suriname van vandaag, maar ook voor je kinderen hier in Suriname. Ja. En Suriname heeft een ongelooflijk positieve gelegenheid met deze dingen. Met de windfall van de olie. En het zal niet alle problemen oplossen. En het zal ook wat problemen meebrengen. Ja. Maar je moet bereid zijn om daarop te werken. Met de beste belangen van het volk van Suriname in je hoofd. Ja, we hebben gekeken naar de Amerikaanse politiek, maar ook de strategische issues van de Amerikaanse politiek onder Trump, etc. Biden. Een van de zaken is climate control. Nu weten we dat Amerika een bepaalde zienswijze heeft. Suriname is een carbon negative country. We willen het natuurlijk zo houden. Hoe kijkt u naar de uitdagingen en welke rol kan Amerika spelen in die uitdaging die we hebben om aan de ene kant geld uit de grond te halen om onze doelen te bereiken als land. En then again to stay carbon negative. Ja, wij kijken daaraan. En het is niet alleen voor Suriname, maar het is ook heel belangrijk voor Suriname. Wij willen ook Suriname blijven een carbon negative land. Wij hebben geholpen in de jaren 60 met die dam. Alcoa heeft het gebouwd en dat is hydroelectric power. En dat is ook groen power volgens de termen van vandaag. Om Suriname met de olie en de gas te werken, moest ze ook andere soort energiebronnen werken.
solar, wind en andere dingen. Zo ze zijn niet afhankelijk aan olie of gas. De carbon energy. Je moet diversificatie hebben van je energy market hier, zodat mensen kunnen werken met die die non-carbon energiebronnen. Ze hebben ook keus natuurlijk. Ja. Dus dat willen wij doen hier in Suriname. En ook helpen. We hebben verschillende programma's waarmee Suriname nu bezig is. Te zien, zo Suriname kan best beslissen wat te doen voor zichzelf. Ja. We hebben in de regio, de rol van Suriname en CARICOM. Is er een bepaalde visie vanuit Amerika voor Suriname? Wat ziet u precies als de rol van Suriname in de CARICOM? Natuurlijk in partnerschap met Amerika, maar zeker ook in de OAS. Tegen die achtergrond binnenkort. We hebben een Surinamer die eigenlijk voor de hoogste functie gaat binnen OAS. Is er een strategische rol die Amerika ziet voor Suriname in deze twee organisaties? Ja, ik denk, wij zijn niet lid van CARICOM, wij zijn wel lid van OAS. So dat maakt een verschil. Ja. Maar wij willen CARICOM als een goede partner hebben. Wij geloven bijvoorbeeld CARICOM Impacts, een soort anti-criminaliteit organisatie, kunnen meer doen. En wij willen CARICOM steunen om meer te doen tegen de criminaliteit in de regio. En Suriname als lid van CARICOM moet dat ook kunnen steunen. En wij willen werken met Suriname daarmee. So, het is belangrijk voor ons dat Suriname blijft actieve lid van CARICOM. En helpt CARICOM de beste beslissingen maken. Mogelijk. Bij de OAS het is hetzelfde. Wij willen het is altijd best voor ons, wij geloven, als we kunnen een soort consensus krijgen over de beleiden waarvoor de OAS blijft. En dat is vooral om de landen te helpen met hun democratie, landen te helpen met de mensenrechten en tegen andere landen te werken of te staan die schenden mensenrechten en deze normen. En ik zeg bijvoorbeeld, je hebt Cuba, je hebt Nicaragua, je hebt Venezuela. En we denken het is belangrijk om deze landen weer in de fold te brengen. Ja, en zo wij willen werken met Suriname daarop. Ja. Zeker. Een beetje een beetje laatste vraag, een beetje geopolitieke vraag. Welke strategische positie ziet Amerika voor Suriname in de bredere regio? Dus CARICOM, Caribbean, Zuid-Amerika, Midden-Amerika. En zeker tegen de achtergrond van de grote invloed van andere grote machten zoals China, etc. Rusland. Welke strategische rol ziet Amerika voor Suriname in die bredere regio? Ja. Wij willen echt een goede en sterke relatie hebben tussen Amerika en Suriname. En een relatie waarmee wij kunnen eerlijk zijn en direct zijn over wat wij denken. En ook hetzelfde van Suriname. Er is een groot verschil. Suriname is een kleine land in vergelijking met Amerika. Dat is zeker. Ja. Maar toch, de relatie is heel belangrijk voor ons. Bij de andere landen, we hopen dat Suriname kunnen goede relaties hebben bij alle de landen. En niet in misverstanden komen en zo. Ja. En we hopen dat Suriname kan ons steunen in wat wij proberen te doen. Bijvoorbeeld, Suriname is een van de enige landen van deze regio die is naar die peaceconferentie over Oekraïne gegaan. Ja. En dat vonden we heel belangrijk te zien. En we waren heel blij omdat Suriname vond het zo belangrijk tegen de Russen te staan. Omdat dat is niet makkelijk. Ja. Russen wil echt druk te brengen aan andere landen. Maar het was de juiste ding te doen. En zo, wij hopen dat Suriname met ons kunnen werken, als het in Surinaamse belang is, op deze kwesties altijd. En wij zullen altijd zoeken de gelegenheden om dat te doen. Ja. Goed, ambassadeur, we gaan u bedanken. Succes met het werk. Natuurlijk, de verkiezingen komen eraan. U bent carrière-diplomaat en dan again is het de decision of the incoming president als u blijft na januari. Persoonlijk weet ik dat de banden met Suriname zeer goed zullen blijven. Het is niet de eerste keer dat u in het programma To The Point bent geweest. Wel als ambassadeur, tenminste met mij. U zei dat eerder bij mijn voorganger, meneer Van Eyck. Ja, meneer Van Eyck, ik hoop dat hij kijkt en je krijgt de groetjes van. Ja. Dus het zal niet uw laatste keer in het programma zijn.
succes met het werk en we hopen natuurlijk dat de banden tussen Amerika en Suriname goed verstevigd mogen worden. En dat we zeker als land, kijkend vanuit een Suriname-perspectief, dat wij er voordeel aan zullen hebben. Ja, ik wil hartelijk bedankt voor het uitnodigen. Ja. Het was echt een genoegen om hier te zijn. En ik kijk uit, 50 jaar onafhankelijkheid voor Suriname volgend jaar. Ook een heel belangrijke periode. En daarna is het 250 onafhankelijkheid voor Amerika. Ja. De oudste democratie en de jongste democratie van Zuid-Amerika. Ja. Dus we moeten samen vieren en werken daarop. Ja, en natuurlijk in het jaar van 50 jaar feest hebben we natuurlijk ook een belangrijke verkiezing, zoals u dat zei. Dankjewel, Robert Faucher, heb ik het goed gezegd. Ambassadeur van Amerika. Once again, thank you. En zo spraken we de Amerikaanse ambassadeur. U heeft het gehoord, we hebben niet alleen gesproken over de relatie Suriname met Amerika. Er zijn een heleboel gebieden waarop we samen kunnen werken. Suriname is een belangrijke partner voor Amerika. Amerika is ook een zeer belangrijke partner, niet alleen geweest, maar ook voor de toekomst van Suriname. Het zal liggen aan het beleid van beide landen om te zien hoe strategischer deze rol wordt. De verkiezingen van Amerika die zijn morgen. Ik volg hem, ik vind hem natuurlijk spannend. Ik vind de speeches geweldig, maar ik vind ook de advertenties, de hele sfeer van verkiezingen Amerika vind ik interessant. We zullen het blijven volgen. Het heeft invloed op wat ook in Suriname gebeurt. Amerika is geen klein land. En wie daar het voor het zeggen heeft, dat heeft wel invloed op de wereld. We begrijpen natuurlijk dat ik niet uit de ambassadeur gekregen voor wie hij heeft gestemd. Maar interessant is, een carrière-diplomaat, hij heeft al zijn stem uitgebracht. Wij zijn aan zet volgend jaar om ook te bepalen wat er in dit land gebeurt. Ambassadeur, als buitenlander, heeft gezegd, hij ziet dat er wat stappen zijn gezet, macro-economisch. In Amerika voelen ze het, dat micro de vieren in de saka ete, ook in Suriname. We zijn benieuwd wat de keus van ons zal zijn. Zullen we dat ook super democratisch doen? Zullen we dat vredelievend blijven doen zoals we bekend staan in Suriname? Wij zijn aan zet. En we gaan ook ons best doen om aan de wereld te laten zien dat ondanks het feit dat we tegenover elkaar kunnen staan, het election time, dat nadien we tot één Suriname kunnen smelten en dat samen doen. We gaan eruit voor deze aflevering van het programma To The Point. Goedenavond.